Ik ben Vivian Tiemersma. Ik ben 24 jaar oud en ik had Jurgen op de zaad zitten als leerling. Nou, in ieder geval toen ben ik kleer op deze school. En vorig jaar had ik hier aan het werk geweest als docent maatschappijleer. Het is een gebouw, maar ook een gebouw vol met herinnering. En ik denk dat dat vraag voor iedereen geldt hier in het dorp. En het is hartstikke spietig. En ook voor de collega's die in één keer zonder werk zitten. Maar ook de leerling die hier eigenlijk al 3 jaar rondrennen en dan in één keer toch ergens zoals weer heen matten. Dus heel spietig. Wat ik heel goed kan herinneren, ik ga net je 4 hier op zitten. Ik ga je 2,5 hier op zitten. Ik ga eerst op oorlogsscholen zitten. Ik voelde me hier voor het eerst geen nummerke meer. En ik word sjoen door iedereen. Het is heel persoonlijk. En dat is toch wel een reden trie van mijn herinnering hier eigenlijk. En dat was ook de reden om bij weer rond te komen om het werk te keren hier. Als leerling had het beeld erbij kregen, maar net als docent. En ik denk, ik wil het afstuderen en ik wil een fijn plakje haar werk ontwerpen. Ik wil fijne mensen om je heen hebben, dus ik heb contact zocht en ik wil hier. En in één keer wie een docenten van mij in één keer mijn collega's. En dat wie in één keer heel apart, ik heel erg oors, maar ik ben er hartstikke goed ontvangen. En het vind ik heel erg leuk om het vanuit de andere kant te zien. En ik ben ook samen met mijn leerling een jaar lang hier west. En leerling verloor je natuurlijk wel, hè? Dat is juist. Maar het gevoel weer er nog steeds. Ja, echt mijn zin aan en eigenlijk alleen nog maar positief. Ja, ik heb altijd wel hele volle verhaal, maar echt een heel specifiek jaren. Ik denk dat dat vooral is dat ik heel volle mensen hier ga leren kennen. En vriendschappen, ex-studenten die er eigenlijk nog steeds binnen. En ik denk dat samen was die ik bijvoorbeeld met mijn beste vriendin mij maak hadden momenten, dat bloot die bij. Maar dat kan ik net op camera vertellen.